Ik doe het weer een warme dag, maar het is ook onstabiel. Dat kon je van de middag wat zien onder de lucht. En dus kan er een bui ontstaan of een bui komen. En de komende dagen, nou, het is nog altijd een warm simmerwaar wat ik op het programma heb staan. Ontemai tongetje. Wel, de verwachting. Joen en vannacht kon ze op een aantal pittige buien, maar kon ze op tongeren, soms ik hagel op wind zitten. Maar aan de andere kant, ja, daar ben ik wel nog wel een aantal opklarings. En dan heet het er maar correct even van hoe het gaat met die buien. En de temperaturen zijn 13, 14 of 15 graden, de hegere temperaturen op de eilanden. En de wind die steekt stadig gewoon de kop op. Letter vannacht matig en vrij krachtig uit het eerste en het eerste maai. Morgen. Ik heb stevige wind, dus een waarschuwing voor de wetensporten, maar ik begin maar eens even met het waarbeeld. Nog altijd dat onstabiele waar, nog altijd een storingsgevoelig. We hebben zinnen. De kans op een bui liep het net al te groot, maar ik heb hem wel om. En dat binnen bij buien, maar kans op tonger. Verder is een hege temperatuur, 21 tot 26 graden. De heegste temperatuur in het oosten en het zuidoosten. De wat legere temperaturen op de eilanden. En de wind, ik zou het al stevig genoeg, uit het eerste mei, letterlijk uit het zuidoosten en het zuiden. En die is eerst nog krachtig in het kust- en watergebied. Dan zetten we terug naar de dagen die volgen. Een waanzin. En daarmee een protte bewolking. Ik nog wel een beetje zinnen. Temperatuur 21, misschien 22 graden. Molt simmerwarmte. Simmerwarmte op toonje maar zo'n 23, 24 graden. En dan hebben we in de joentijd en in de nacht de buien. En vrij een buiig waartype, maar een temperatuur om bij de 20 graden heen. Dan wordt het wat minder warm. En we moeten morgen maar weer even in het waarsje.